belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Artsen op Curaçao zijn boos op minister Dorothy Peters-Janga. Ze hebben een brief aan haar geschreven waarin ze eisen dat de minister zich uitspreekt voor vaccinatie en tegen niet-wetenschappelijke behandelmethoden tegen COVID-19, zoals ivermectine en vitaminepreparaten. Volgens de artsen creëert de minister onduidelijkheid en onrust onder de bevolking. Onlangs heeft Peters-Janga een interview gegeven waarin ze stelde niet negatief te staan tegen ivermectine. Volgens de huisartsen is het niet wetenschappelijk en daarmee gevaarlijk voor de huidige situatie op Curaçao. Op Curaçao staat een groep agenten terecht die volgens het Openbaar Ministerie zich schuldig heeft gemaakt aan diefstal, vervalsing van processen-verbaal en machtsmisbruik. Eerder deze maand kregen enkele agenten al hoge straffen te horen. Gisteren stond het tweede deel van de groep terecht. In totaal werd er voor 14 jaar gevangenisstraf geëist tegen 3 agenten. Volgens het Openbaar Ministerie is het ongekend hoe de agenten voor eigen rechter hebben gespeeld en zich totaal niet hebben bekommerd om hun werk als politieagent. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Pensioenfonds Vida Nova gaat de komende jaren 100 miljoen gulden investeren voor de ontwikkeling van een nieuwe woonwijk. Hofje Vida Nova moet ten noorden van Schelpwijk verrijzen. Er is ruimte voor 400 woningen en er is veel aandacht voor milieuvriendelijk bouwen en technologische ontwikkelingen. Zo krijgt de hele wijk een eigen wifi-systeem. Op Curaçao zijn gisteren 1248 mensen getest. Er kwamen maar 2 positieve besmettingen uit. Dat aantal is opvallend weinig. Op dit moment zijn er op Curaçao 247 actieve gevallen. 21 mensen liggen in het ziekenhuis, waarvan 9 op de intensive care. In totaal zijn er 172 mensen overleden aan COVID sinds het ontstaan van de pandemie. Gisteren werd een bijeenkomst georganiseerd voor eigenaren van uitgaansgelegenheden en organisatoren van evenementen. Het ging over de QR-code. De overheid heeft het beleid ingevoerd dat voor alle evenementen waarbij meer dan 100 mensen op afkomen, iedereen verplicht moet kunnen aantonen dat ze een QR-code hebben, wat betekent dat ze gevaccineerd zijn. Tijdens de bijeenkomst werden vragen beantwoord van de mensen uit het veld. Een 62-jarige Curaçaose man is gisteren opgepakt. Hij wordt verdacht van het verspreiden van bedreigingen via een voice message. Zo stelt hij in die message onder meer dat Dr. Izzy Gerstenbloed dood zou moeten. De man is het niet eens met het beleid van de overheid bij de bestrijding van COVID-19. Ook uit hij bedreigingen tegen Dr. Ashley Duits, Dr. Jerry Semper en oud-minister-president Eugène Ruggenaat.
Er is ruimte voor meer telecommunicatiebedrijven op Curaçao. Dat stelt minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper. Er gold enige tijd een moratorium, zodat er geen nieuwe telefoonbedrijven bij mochten komen. Maar die geldt niet meer. En wat hem betreft is het goed als er meer concurrentie op de telefoniemarkt komt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.